Crisis in politiek Bonaire. Gisteren heeft een lid van de eilandsraad, Salma Serberi, in een brief aan gezaghebber John Soliana laten weten dat ze uit de fractie van de PDB stapt. Daarmee is duidelijk dat zij deze coalitie niet langer zal steunen. De stap van Serberi komt echter niet als een verrassing. Het rommelde al enige tijd in de Bonaireaanse politiek en er is sprake van wrijving binnen de coalitie. Met name zijn er spanningen binnen de fractie zelf van de Partido Democrático Bonaireano. Volgens Serberi kan zij zich niet langer verbinden aan de fractie, want de recent genomen besluiten en de richting die de fractie inslaat komen niet langer overeen met mijn overtuigingen, waarden en de manier waarop ik mijn verantwoordelijkheid als volksvertegenwoordiger wil invullen. Later in deze uitzending gaan we dieper in op de crisis op Bonaire en ook de situatie op de andere